En daar wil ik reden van een Lew wel Jäwen. Een Lew wel wiederreken. Zum grond waar ik van reden van David. David, en we vinden die geschichte in 2 Samuel 24 en 1 Chronik 21. En hij wil hem Herrn opferen. En komt hij doorheen naar een man. En wel van hem zijn draagvloertjijpen en door een altaar opstellen. En rindertjijpen hem opferen. En die man die zegt, nou, ik wil die dat plus geven. Maar hoor maar wat David dan zegt. In 2 Samuel 24, vers 24. Aber de König zei te hem, nee, ik wil die dat afgeven. Ik wil niet een opfer voor dem Herrn mijn God maken, van dat wat mij niets gekost heeft. En zo kauft David den draagplaats in de rinder voor 50 Silberstecker. David had dat ganz klar. Hij wil niet een opfer geven om Herrn, wat hem niets gekost had. Hij wil zijn Lew wil hebben dat hem dat wat kosten zal. En dat is het ding wat een Lew is. Een Lew wel wiedergeven. Ik hear veel meer mensen zeggen, oh, wanneer ik meer geld maak, dan moet ik meer naar de kerk geven. En dat is niet meer erg, maar wel meer geven. Aber een mens wat $100.000 een dag maakt, voor dem is dat gleich een opfer. Voor dem is dat gleich een geven, wanneer hij $100 naar de kerk geeft. Een mens wat $100 de maand maakt en vast niet zijn familie feiten kan, voor dem is dat een opfer. En zo is Lew wel geven. Wanneer ik kan denken aan mijn vrouw, wat van een Lew die heeft, ik heb me maar zeer de feit verbrechen en aan mijn eigen huis kom van arbeid. En zij is ook ganz mij, zij schafft längere stunden als ik doe helemaal. En aber, wanneer ik naar huis kom van arbeid en mijn feit zo wij dan zo mij zijn, zij zet zich doel en knibbelt me de feit, zij strikt me de feit. En dat is een opfer voor haar. Zij valt zich goed naar dat doen. Zij wordt veel liever wanneer ik haar de feit knibbelen deed, of wanneer ik haar deed met wat halten. Aber zij heeft de Lew te mij. Zij deed dat opfer, er kost dat wat, en dan knibbelt ze mij de feit. En dat is een ware Lew. Wenn einer noch rütfährt nach einem Restaurant und einer einmal lässt der andere soll betonen, oder einer einmal wünscht, dass der andere wird das betonen, das ist nicht ein Lew. Eine wahre Lew sagt, ich will das betonen, mir soll das was kosten. Lew kostet was. Lew ist nicht bloß, dass einer das dann das, wenn einem das möglich ist, oder dann das, wenn einem das scheint geht. Lew kostet was. Ein Lew will geben. Eine wahre Lew. Een ware Lew te andere mensen wel geven. Die wel hebben dat mij zal dat wat kosten. We aarden wat we gezegd hebben. Also, wenn we zo'n Lew uitgeven wat ons wat kosten dat geeft een aard. Dat geeft een aard. Dat heeft ons wat gekost. Die zote kost ons wat. Also, Lew is immer zo, dat die wel geven. Wenn einer die Lew heeft, einer heeft dat gefühl, dat einer wel geven. Wenn dat ook maar kleine dingen zijn, aber zo'n ding wat einem wat kosten dat wel einer geven. En dat is maar am geld, dat is am alles, am onze tijd, am alles. Dat is wichtig, dat onze Lew zo wissen dat die wel wiedergeven. Dat is wat talen dat is een ware Lew. En wie had dat alle? Wie had alle die gelegenheid, die Lew wieder te rekenen? Gott hat uns alle in sein Ebenbild gemerkt, dass wir können die Lew wiederreken. Die Lew, was alle Menschen verlangen, was jeder einem noch ist, dass er ihr Lew kann werden. Die Lew haben wir alle, weil wir mutig wiederreken en dat niet übertalen, wofür uns das kostet. Ich meine, einer macht Wässer brauchen im Geld, und dann kann ich die Kinder hungern lassen und dann $1000 weggeben. En dan maakt wijsheid dat einer de Kinder ook Lew heeft en de vrouw Lew heeft, dat die zo feilen dat einer wellig is vereerd te opferen.
aber ein Life, der will was geben. Wir können nicht Menschen leben, wirklich leben, ohne dass uns das was kosten wird. Weil wir willig sind, um die Kosten zu drehen. Vielleicht hast du einen Freund, was man einmal dem jeder schwor, und die das vielleicht auch nicht sehr leicht ran im Geld, aber dass die mal da saßen und einen Kaffee haben mit den Taub, oder dass die mal da saßen und dem eine Mahlzeit betonen. Sehr viel mehr, wenn wir willig sind, die Kosten zu drehen, dann können wir Menschen helfen mit unserem Leben. Mit dem Leben Gottes durch uns können wir Menschen wirklich helfen. Aber das braucht viel mehr en anstrengend, oder immer, das braucht immer en anstrengend, zum die Kosten drehen. Und die Kosten, was Leib hat, die hat Gott erst an uns getan. Am kostet sehr viel. Er gibt nicht was am nicht kostet. Er gibt sein einziges Sinn, zum uns loszuschieben, zum all unsere Sinn betonen. Weil wir willig sind, die Kosten zu drehen, was Leib dat. Andere leven en don't van ons dat wat kost. Andere leven met die kosten wat we hebben. Dan wordt God ons zijn en dan wordt we meer leven vallen van God. En dat komt immer terug. Wat we zijn, dat wat we aarden. Wanneer we zo zijn, dan worden andere mensen ook willig zijn. Tem kosten meer aan ons. Wenn ihr das was wird, dann drückt den Subscribe-Knopf und schickt das wieder nach jene Freund. Das ist durch jene das wieder schicken, dass mehr Menschen diese Videos zu sehen kriegen.